Welkom bij Tycho's Wiskunde. We zijn bij aflevering 8 over het perspectief tekenen en vandaag gaan we kijken naar een aantal toepassingen in foto's. Dus we hebben een foto en we willen daar graag afmetingen uit bepalen. Dat kan bijvoorbeeld gaan om een afstand tussen gebouwen, een hoogte van een bepaald beeld of een bepaald gebouw, een object in een foto. De afstand van de kijker tot aan hetgene wat je fotografeert. Dat zijn allemaal afmetingen die je kan bepalen uit een foto zelf, als je maar genoeg extra gegevens hebt. En dat kan ik het best uitleggen aan de hand van een aantal voorbeelden. Voor ons eerste voorbeeld bekijken we een schaakbord. Dus, even een kader tekenen wat ongeveer in de juiste verhouding is. En we zien daar een foto van een schaakbord met daarop twee koningen. En die koningen die staan niet op dezelfde rij of kolom. De witte koning die staat op de C-rij en dan, of op de C-kolom en in de vierde rij. En die andere die staat in de E-kolom en dan op de achtste rij, helemaal van achter. En de camera, dit heb ik met mijn mobiel gemaakt, deze foto, die staat precies aan de rand van het schaakbord. Laten we eens een zijaanzicht tekenen. Dus we hebben een lijn. En de vakjes op dat schaakbord die zijn allemaal in het echt 5 centimeter. Dus hier hebben we het midden. En daarvan kunnen we natuurlijk weer het midden maken. En dan krijgen we zo een mooie 8-deling. 8 gelijke stukjes. En die stukjes die zijn allemaal 5 centimeter. En de koningen die staan precies op het midden van hun vakje. Dus die achterste koning die staat hier zo. En de andere koning, laat ik die even in blauw tekenen, die staat hier. Dus dat zijn de gegevens. En we weten van die koningen ook de afmeting. Die heb ik opgemeten, dat was 8,4 centimeter. En bij dit soort berekeningen is het heel belangrijk om al je gegevens een beetje op een geordende manier in zo'n zijaanzicht te tekenen. Dus onze camera, die zit hier ergens, zo. En we zien niet heel het schaakbord. We zien maar een stukje van dat tweede vakje, eigenlijk aan de onderkant van de afbeelding. Dat eerste vakje zien we helemaal niet. Dus ons tafereel, ons denkbeeldige tafereel, dat zit hier ergens. En waar dat precies zit en hoe je dat kan aflezen, ja, dat heeft te maken met de hoek die camera maximaal kan maken. Dus daar gaan we straks ook uitrekenen wat die hoek eigenlijk is. Dat kun je allemaal uit het plaatje halen. Dus dat is allemaal 5 centimeter en we weten dus ook enkele horizontale afstanden hier. Dit is bijvoorbeeld 17,5 centimeter, dat is 3,5 keer 5. En die hele afstand naar de achterste koning, dat wordt 7,5 keer 5. Dus dat is 37,5 centimeter. Dit zijn echt centimeters. Oké, en de foto is wat we eigenlijk op dat tafereel zien. Dus die achterste koning bijvoorbeeld, die komt op deze manier binnen in het plaatje. Zo. En dat wordt dus dit stukje afstand. Dat wordt de hoogte van die koning in de afbeelding. En dat kunnen we natuurlijk bij de blauwe koning ook doen. Bij de witte koning dus eigenlijk. En zo zien we ook dat dat groter is. En natuurlijk lijkt hij groter, want die staat dichterbij. Goed. En wat je misschien afvraagt, is ja, die koningen die staan schuin ten opzichte van de camera. Dus hebben we dan geen Pythagoras of iets dergelijks nodig om die afstand te bepalen? Want dit zijn gewoon de afstanden als je puur ja, loodrecht op het tafereel kijkt. Maar vanuit een zijaanzicht maakt dat helemaal niet uit. Hè? Of deze koning nou een beetje meer naar hier staat of achter het bord juist. Het zijaanzicht blijft altijd hetzelfde en dat is altijd gewoon die horizontale afstand. Oké. Dus daar gaat het om. Als die verder naar voren staat of juist verder naar achter, dan blijft die projectie toch even hoog. Dus het maakt helemaal niet uit dat ze op de C-kolom staan of op de E-kolom. Maakt niks uit. En wat kunnen we hier nou eigenlijk aan berekenen? Nou, het eerste wat we gaan berekenen is de zogenaamde kijkafstand. Dat is de afstand van de camera, de afstand vanaf het oogpunt tot aan het denkbeeldige tafereel. Hoe kunnen we dat doen? Dat gaat met behulp van gelijkvormige driehoeken. En eigenlijk alle berekeningen in dit soort foto's, in dit filmpje, die gaan met gelijkvormigheid van driehoeken. We
Bekijk bijvoorbeeld eens de bruine driehoek. Wat kunnen we daarover zeggen? Nou, dat kleine driehoekje hier is gelijkvormig met die grote driehoek. En die gelijkvormigheid die kunnen we gebruiken. Want ook al is die afstand niet echt een zijde van die driehoek, we hebben natuurlijk altijd een soort horizontale afstand in die driehoek. Zo. En ja, dan krijg je dus wel deze afstand. En ook die doet mee in de gelijkvormigheid. Dus wat kunnen we hier opschrijven? Nou, de echte afstand, dus de 8,4 centimeter bijvoorbeeld, die hoogte, die verhoudt zich op een bepaalde manier ten opzichte van de afmetingen in de foto. En de afmetingen in de foto, die kunnen we ook zien. Die kunnen we gewoon opmeten. Dat kan in centimeters, dat kan ook in inches, dat kan in elke eenheid die je maar wil. Dus die units, zoals we ze dan maar noemen, dat maakt niet uit welke eenheid dat heeft. En in de foto zien we dat het 1,58 is. In een bepaalde eenheid. Dus 8,4 staat tot 1,58. Dat is dus in units. Dit zijn wel echt centimeters. Nou, die verhouding die moet hetzelfde zijn als de horizontale verhouding. Dus dit staat tot die kijkafstand. En die horizontale afstand die weten we. Die 37,5 gedeeld door de kijkafstand. Centimeters. Dus wat volgt hier nou uit voor die kijkafstand? Nou, je kan kruislinks vermenigvuldigen. Hè? Dus 8,4 keer k is hetzelfde als 1,58 keer 37,5 centimeter. Oftewel, k is 1,58 keer 37,5 centimeter. Gedeeld door 8,4 centimeter. Ja. En wat eruit komt, dat is ongeveer 7,05. En ja, dit was in centimeters, dit was in centimeters. Dit zijn weer gewoon ja, units, zou je kunnen zeggen. Units. Het maakt niet uit wat dat precies zijn. Dus dat is k. En inderdaad, als het in de foto echt zo was geweest dat het 1,58, dat dat ook centimeters waren in onze foto, dan zijn dit ook echt centimeters. En dan weten we dus precies waar dat tafereel zich bevindt. Nou, kunnen we dat dan ook doen met die blauwe koning? Ja, als het goed is wel, hè, dan krijgen we ook een vergelijking. Dan krijg je 8,4 centimeter gedeeld door de afmeting die daarbij hoort in het plaatje. Dat is wat meer. Dat is 3,4 units. En dat moet dus ook weer hetzelfde zijn als die 17,5 centimeter gedeeld door dezelfde k. Dat is precies hetzelfde. En wat krijgen we hieruit voor k? Nou, als het goed is, hetzelfde. Maar er komt niet precies hetzelfde uit. Je krijgt hier namelijk 17,5 keer 3,4. Keer 3,4. Gedeeld door 8,4 weer. 4 centimeters. Die 17,5, dat waren ook centimeters. En dat komt daaruit ongeveer 7,08. Als ik me niet vergis. Ja, daar zit dus een klein beetje discrepantie in. En hoe komt dat? Nou, dat kan zijn omdat ik het niet precies gemeten heb in die foto, die hoogtes. Het kan ook zijn omdat die koningen net niet precies in het midden van hun vakje staan. En dat geeft gelijk aan dat het heel erg gevoelig is voor foutjes. Alle berekeningen in dit filmpje worden dus ook benaderingen. Nou, laten we zeggen dat die kijkafstand dus ongeveer, het is iets meer dan 7. En dit waren echt centimeters in die foto die ik gemeten heb. Dus dan wordt die k ook echt in centimeters. En dat betekent dat dit ook echt 7,06 centimeter is. En aan de hand daarvan kun je berekenen wat de maximale hoek is van die camera. Hoe kijkt die camera? Kijkt die zo of zo of zo? Wat is die maximale hoek? Die is zeker geen 180 graden. Want dan zou het tafereel dus gewoon precies gelijk staan met waar die camera staat. Maar dat kan nooit in het echt. Het is zelfs veel minder dan 180 graden. Hoe kun je dat uitrekenen? Nou, we weten dus hier dat we een bepaalde hoogte hebben. En die hoogte die heb ik ook nog helemaal niet gespecificeerd. Maar we zien dat dat verdwijnpunt op 3,20 hoogte ligt. En dat is echt op het tafereel.
Dus 3,20 is dat. En dit is 7,06, dat is de afstand. En als dat echt de centimeters zijn, dan kan je uitrekenen wat deze hoek is. Hier. Als we die bijvoorbeeld alfa noemen, die hoek, dan is de tangens van alfa, dat is overstaand gedeeld door aanliggend, hè? Dus dat is 3,20 gedeeld door 7,06. En alfa zelf is dus de arctangens daarvan. Dus alfa is de arctangens van 3,20 gedeeld door 7,06. En als je dat afrondt, kom je ongeveer op 25 graden uit. Ik ga het niet preciezer zeggen, want die 7,06 was al niet precies. Maar 25 graden dus, vanaf de horizon omlaag. En dus ook omhoog. Dus je zou kunnen zeggen dat die camera een hoek heeft van ongeveer 50 graden. Dat kun je dus allemaal zomaar aflezen aan die foto. Het leuke van het schaakbord is dat je ook die afstanden daadwerkelijk kan zien in je foto. Daarom is dat ook het eerste voorbeeld. Dus we hadden genoeg gegevens hier. We gaan eens een ander voorbeeld bekijken. Het volgende voorbeeld is echt meer een foto die niet gemaakt is om een voorbeeld te zijn. Zo. Die foto heeft een net iets andere verhouding, dus ik ga dat een beetje aanpassen zodat die weer mooi in ons kader past. Dat gaat ongeveer zoiets worden. Zo. Wat zien we hier? We zien hier een foto van het Paleisplein in Sint-Petersburg, in Rusland. En we zien door een boog heen, zien we een soort pilaar in het midden van het plein staan. Dat staat in het midden van het plein, dat kun je niet zien in de foto. En nu zijn de gegevens even wat anders. We gaan weer een zijaanzicht maken. Dus we hebben een soort vloer, een grond, dat is gewoon de grond. En ergens staat die pilaar. En nou, hij staat natuurlijk ergens op, die pilaar, maar dat verwaarlozen we eventjes. Hè. En misschien doen we die pilaar wel in blauw. Zo. Een pilaar. Oké. En veel dichterbij staat natuurlijk die boog waar we die pilaar doorheen zien. Dus dat wordt misschien wel zoiets. Zo. En we zien de achterkant van de boog en we zien de voorkant van de boog. Maar in zijn aanzicht kun je gewoon zeggen dat het een rechthoek is. Terwijl we weten dat dit rondloopt als je er vanaf hier naar kijkt. En we hebben dus ergens een mannetje die maakt een foto van het hele gebeuren. En dat mannetje is natuurlijk vrij klein ten opzichte van al die grote bogen en pilaren. Dus het mannetje is klein en die heeft een tafereel waarvan we ook nog niet weten hoe ver dat tafereel precies staat. Dat is weer een denkbeeldig tafereel. En we hebben nu een aantal gegevens nodig. We hebben wel altijd iets nodig, anders kun je niks uitrekenen. En wat nu het geval is dat dat mannetje precies 150 meter afstaat van die pilaar. Dat weten we. En hij staat 30 meter af van de achterkant van die boog, dus van die tweede boog die je daar ziet. Dat zijn de gegevens. En voor de rest gaan we alles uit dat plaatje halen, door te meten. Oh ja, we weten ook nog dat de fotograaf 1,90 meter is. Dus dat is de hoogte waarop die foto is genomen, 1,90 meter. En laten we als eerst eens proberen te bepalen hoe hoog die pilaar dan in het echt is. Dat kunnen we namelijk al doen. Daar is een foefje voor. We kunnen namelijk een horizon tekenen. Of in ieder geval een hoogte waar het verdwijnpunt op ligt. Het is één puntsperspectief en we zien dat het verdwijnpunt ergens laag in dat voetstuk van die pilaar ligt. En die horizon, zo, die snijdt dat daar inderdaad ergens. En die snijdt dat natuurlijk precies op 1,90 meter. En in het plaatje, ik heb het niet in het plaatje gezet, maar in het plaatje is dat hele kleine stukje, dat is 1 mm. Terwijl de hoogte van heel die pilaar, die wordt 2,5 centimeter. Maar ja, die 2,5 centimeter die zit dus op het tafereel, hè? Dat is niet de echte hoogte van die pilaar.
Dus als je dat tekent naar het oog van de kijker, zo. En dit gaat dus een beetje omlaag, zo. Zo. Dan is dat, dat stukje hier, wat je daarvan ziet, dat was 2,5 centimeter. Oké. Okay. Nou, als dit 1,90 meter is, dan moet dit dus 25 keer zo groot zijn in het echt. Dit was 1 millimeter, dit was 2,5 centimeter. En diezelfde verhouding gebeurt dus in het echt. Hè? Dus deze hele hoogte, die is gewoon 25 keer zo groot als 1,90 meter. 25 keer 1,90 meter. Dat is 47,5 meter. En dat is inderdaad echt de hoogte van die Alexander Pilaar, heet die, geloof ik. Zoveel meters. Oké. Wat kunnen we daar dan mee uitrekenen nu? Nou, wat het meest voor de hand ligt, is om eens die kijkafstand uit te rekenen. Net als bij het schaakbord. Dus deze afstand hier. Zo. Wat is dat? Hoe ver staat die van zijn tafereel af? Gaan we weer kijken naar een gelijkvormige driehoek. Namelijk die blauwe. Dus we zien dat dit in het echt 2,5, ja, in het echt is het 47,5 meter. En dit is 2,5, nou, units. We weten niet of dat centimeters zijn in de foto. Geen idee. Maar wat we dus kunnen zeggen, is dat die 47,5 staat tot de nephoogte. Dat is de nephoogte in die afbeelding. Dat is 2,5. En dat zijn dus 2,5 units. We weten niet wat het is. Dit zijn meters. Die moet hetzelfde zijn als die hele horizontale afstand gedeeld door die kijkafstand. Dus 150 meter gedeeld door de kijkafstand. Ja, en wat rolt hieruit voor de kijkafstand? Kun je weer uitrekenen met kruislings vermenigvuldigen. Dus je moet 2,5 keer 150 delen door 47,5. Delen door 47,5. En wat komt daar dan ongeveer uit? Ongeveer 7,9. Ja, en dat zijn weer units. Je kan er een uutje achter zetten van units. Dit zijn meters, meters, die meters vallen tegen elkaar weg. En je krijgt dus 7,9 units. Wat dat dan ook mogen zijn. Oké. Nou, dus als dit 2,5 is, dan als het echt centimeter zouden zijn, dan zou dat tafereel 7,9 centimeter verwijderd zijn. Dus in het echt gaat dat natuurlijk meer zijn. Maar ja, dat zijn dus de units. Dus misschien is het wel 7,9 decimeter of iets dergelijks. Oké, nou, wat kunnen we hier nog meer mee uitrekenen? Misschien is het wel leuk om eens te kijken hoe hoog die boog dan eigenlijk is. Dat ligt namelijk al vast hierdoor. Dus we kijken nu naar deze driehoek. Naar de achterste boog. En die is natuurlijk even hoog in het echt als de voorste boog. Kunnen we die nu uitrekenen? Nou, laten we hem eens halen. Dus de echte hoogte ten opzichte van de hoogte op het tafereel, en die kunnen we meten. De echte hoogte ten opzichte van de hoogte in het tafereel, dat was 4,8. Weer die units. Die units. Dat moet hetzelfde zijn als als deze verhouding. Dus 30 staat op die kijkafstand. Maar die weten we nu al. 30 meter gedeeld door de kijkafstand. En dat was 7,9 units. Nou, en die units, die maken we niet uit. Wat krijgen we hier? De hoogte, die is dus, die is dus 4,8 keer 30 meter gedeeld door 7,9 units. Je ziet weer, die units die vallen toch weer tegen elkaar weg. En als je die getallen inderdaad, als je dat zo op die manier uitrekent, dan kom je ongeveer uit op 18,2 meter. En dat komt inderdaad behoorlijk goed overeen met de echte hoogte van die boog. Het zou ongeveer 18 meter moeten zijn. Oké, dus we weten die hoogte. En dan weet je dus ook hoe hoog dit is. Dus 18,2 hoog. Dus wat kunnen we daar dan weer mee uitrekenen? Bijvoorbeeld de afstand van de fotograaf tot aan die eerste boog. Die kun je daar ook mee uitrekenen. Dit is 18,2 hoog.
En dan kijken we dus naar deze driehoek. Die komt natuurlijk weer iets groter binnen op zijn tafereel. Hè. Dat lijkt heel groot in die afbeelding. Dus hoe ver zou dat nou zijn? Nou, gaan we ook nog eens uitrekenen. Wat hebben we dan? Nou, laten we die afstand, laten we die een x noemen. Variabele x. Nou, dan is dus x staat tot de kijkafstand. X staat tot de kijkafstand, dat is weer 7,9 units. Die verhouding is hetzelfde als de hoogteverhouding. Dus deze hoogte staat tot de hoogte in de foto. Nou, en die echte hoogte die wisten we, dat is 18,2 meter. En dat moeten we dus delen door hoe hoog het in de afbeelding is. Een aantal units. We zien dat dat 6,8 units bedraagt. En dan hebben we weer een vergelijking. Hè? Dus wat volgt hieruit voor x? Aan beide kanten vermenigvuldigen met 7,9. En dan kom je weer op een aantal meters uit. En dat aantal meters is ongeveer 21,5. Dus dit stukje hier is 21,5 meter. En dan volgt daar dus ook uit, bijvoorbeeld, dat de afstand tussen die twee bogen, dus eigenlijk de dikte van het gebouw waar we doorheen kijken, dat is dus 30 min dit antwoord. Dus dan krijg je 8,5 meter ongeveer. En dit klopt dus allemaal niet precies, maar het geeft een hele goede indicatie van de afmetingen in het echt. En alles wat je daarvoor nodig hebt, is een paar gegevens waar je mee begint. Bijvoorbeeld die 150 meter en de 30 meter. Maar je had ook kunnen beginnen met bijvoorbeeld met deze afstand. Als je die gegeven hebt, dan kun je ook alles weer reconstrueren. Dus we zijn heel erg afhankelijk van welke gegevens we hebben. Maar de berekening komt altijd neer op gelijkvormigheid van driehoeken. Kruislings vermenigvuldigen. Ingewikkelder wordt het niet. Nou, nog een laatste voorbeeld, en dat is een persoonlijk favoriet van mij, omdat het zo'n mooi plaatje is. En die heeft ook weer een net andere verhouding. Dus ik moet volgens mij weer iets lager gaan tekenen. Ik denk zoiets. Zo. Wat we hier zien, is een kunstwerk in Marseille. Dat is de haven van Marseille, en dat kunstwerk heet Le Voyageur. Dus Le Voyageur. De reizigers. En het is niet zomaar één kunstwerk. Dit plaatje is maar een voorbeeld. Je hebt een heleboel van die beeldjes waar gewoon stukken ontbreken van mensen. En dat zijn dus werklui die op reis zijn. Maar die missen, die missen allerlei lichaamsdelen. En toch zitten ze nog op zo'n manier aan elkaar vast dat ze blijven staan. Er zit een heel filosofisch idee achter. Moet je maar eens opzoeken. Le Voyageur. Maar we zien nog meer in die afbeelding. We zien namelijk door die reiziger heen, zien we nog een vuurtorentje. En dat vuurtorentje, dat is de Feu de la Joliette. Dat is dus op het eindpunt van die dijk daar. Dit is de Digue du Large in Marseille. Ik zou het erg leuk vinden om daar nog eens het echt naartoe te gaan. Het is een heel mooi uitzicht. Nou, en uiteindelijk, wat willen we nu graag bepalen uit deze afbeelding? We willen weten hoe ver de fotograaf van het beeld afstaat. Kunnen we daarachter komen op een of andere manier? Nou, ik heb even op Google Maps gekeken. En wat je heel makkelijk kan opzoeken is de afstand van dat vuurtorentje tot aan het beeld. Dat zijn gewoon twee statische punten op Google Maps, dus dan kun je de afstand tussen meten. Dat heb ik gedaan en ik kwam uit op 470 meter. Oké, en ik heb nog een aantal gegevens nodig. Bijvoorbeeld, hoe hoog is dat vuurtorentje? Nou, dat kun je ook opzoeken. Die is 20 meter hoog. En dat is niet vanaf zeeniveau, maar dat is echt alleen dat torentje zelf. En zo'n beeld is 2 meter. Die zijn behoorlijk groot. Kunnen we met deze gegevens bepalen hoe ver de fotograaf stond? Ja, dat kan. We moeten wel eventjes goed nadenken. Dus ik teken eerst weer een zijaanzicht. En we staan natuurlijk op een soort verhoging ten opzichte van die zee, hè.
Dus hier hebben we een zee. En dan hier heb je een, opeens een dijk waar dat vuurtorentje op staat. We hebben hier een vuurtoren. Zo. Misschien maken we hem zelfs wel rood hier, dan is het echt een vuurtoren. En dat is dus 20 meter hoog. 20 meter. Oké, en het beeld, dat staat hier. Dat is een reiziger. En we hebben hier iemand staan die daar een foto van maakt. Dus ik teken gewoon eventjes een heel simpel poppetje. Zo. Nou, zelfs dat kan ik niet. Maar daar zit dus het oog. Ongeveer. En zijn tafereel, ja, dat is dus de foto zelf. Maar daar weten we ook niet van waar het precies zit. Laten we zeggen, hieruit. Daar kunnen we ook nooit echt fatsoenlijk achterkomen waar dat tafereel zit. Dus dat maakt het iets ingewikkelder. Dus die kijkafstand en zo, die kunnen we heel moeilijk bepalen. Laten we eens kijken wat er precies gebeurt. Die vuurtoren, die komt zo binnen op zijn tafereel. Een klein stukje is dat. En die reiziger, die komt natuurlijk veel groter binnen in zijn tafereel. Dat is dat paarse stuk. Zo. Teken er even naast, maar dat zit dus eigenlijk over elkaar heen, hè, in de foto. En dus de gegevens die we hebben, is dat dit 2 meter is. 2 meter hoog. En deze afstand, dus tussen het beeld en de vuurtoren, die was 470 meter. En daar moeten we het mee doen. Ja, 470 meter. Wat zouden jullie zelf proberen? Hier hebben we te weinig informatie. We hebben geen kijkafstand, maar we hebben wel de informatie hoe hoog deze twee dingen zijn in de afbeelding. Hè? Dus in units. Hoeveel is dat? Nou, het beeld is 6,8 units. En het vuurtorentje, die lijkt heel klein, dat is maar 0,4 units. En dat geeft een verhouding aan tussen die vuurtoren en dat beeld. Maar je zou zeggen dat dat niet bruikbaar is, omdat we weten dat die vuurtoren op een heel andere verte staat als het beeld. Dus die verhouding, die klopt natuurlijk helemaal niet in het echt. Maar wat je dus wel kan doen, is uitrekenen hoe groot dat beeld, hoe groot het vuurtorentje zou zijn als het zich in het echt precies ter hoogte van dat beeld zou bevinden. Dat is een beetje tegenintuïtief, maar dit is natuurlijk een tweedimensionaal plaatje. Dus misschien is dat vuurtorentje wel gewoon, ja, misschien is die helemaal niet achter het beeld. Misschien is dat wel gewoon precies ter hoogte van het beeld. Als we dat zo op die manier ons eventjes voorstellen, dan kunnen we wel uitrekenen hoeveel centimeter of meter dat zou zijn. Als het op dezelfde diepte zich zou bevinden als het beeldje. Dus hoe doen we dat? Nou, deze verhouding die is helemaal hetzelfde. Dus die 6,8 staat op 0,4. Die is hetzelfde als 2 meter staat tot, nou ja, hoe hoog de vuurtoren dan zou zijn als die zich op dezelfde diepte zou bevinden. Laten we dat eventjes H noemen. Dus dit is H. De projectie van de vuurtoren op het beeld. Wat komt daaruit voor die H? Dat wordt dus 2 keer 0,4 gedeeld door 6,8. Komt daaruit ongeveer 0,118. Dus wat wil dat nou zeggen? Dit zijn natuurlijk meters. Dus als dat vuurtorentje echt daar zou staan, dan zou het 11,8 centimeter zijn. Natuurlijk is die vuurtoren echt veel groter, dat weten we ook wel. Maar toch kunnen we hiermee opeens die afstand uitrekenen. Dus dat wordt de volgende grote stap. Dus deze afstand, die willen we natuurlijk graag weten. Dus die noemen we nu eventjes x vanaf nu. En dan gaan we eens kijken in deze grote driehoek. Want daar hebben we nu een aantal gegevens. De totale breedte is namelijk x plus 470. Dus x plus 470 staat tot, nou, deze hele afstand staat tot x.
Dat is de verhouding in die grote driehoek. En waar is dat dan gelijk aan? Aan de verhouding van de hoogtes. En daarom hadden we die hoogte hier zo nodig. Maar die weten we. Dus dit is hetzelfde als 20 gedeeld door die 0,118. En natuurlijk zijn dit dus eigenlijk meters. Dit is meters. En dit zijn weer die units. Die abstracte eenheden waarvan we niet eens hoeven te weten welke eenheid het is. En dan hebben we vergelijking. Nu komt er twee keer x in voor, maar dat valt op zich wel mee. Dus ik ga nu eventjes daar verder. Zonder van het plaatje, maar straks komt hij terug hoor. Dus als je dit kruislings vermenigvuldigt, dan krijg je x plus 470 keer die 0,118. En dat wordt dan gelijk aan 20 keer x. Ja, hoe los je dat op? Haakjes wegwerken. Dan krijg je 0,118x plus 470 keer die 0,118. Dat is het is iets van 56, nog wat. En dat is dus gelijk aan 20x. 56,45 of iets dergelijks. Moet je maar even narekenen als je wil. Dus alle x'en die moeten we bij elkaar zetten. Dus we trekken aan beide kanten van de vergelijking die 0,118x eraf. En dan krijg je hier nog 19,882x. En dan komt hier dus die 56, nog wat. Dus wat is x dan? Dat is die 56, nog wat gedeeld door 19,882. En laten we zeggen dat het ongeveer 2,8 is. Het is net zoals bij die andere afbeelding allemaal maar benaderingen. 2,8 meter. We hebben gewoon uitgerekend hoe ver die kijker van het beeld afstaat. Dus het lukt. 2,8 meter is dat dus. En je kan nog meer uitrekenen als je wil. Je kan bijvoorbeeld ook uitrekenen hoe hoog de foto genomen is. Dan moet je gewoon kijken naar de verhouding tussen de horizon en de plaats waarin je dat beeld snijdt. Dat is dan zoveel procent van de 2 meter. En je ziet eigenlijk op het oog al dat maar net iets meer dan de helft is. Bijvoorbeeld 1,20 meter. Je zou dat precies kunnen meten en kunnen uitrekenen. Maar wat je dus al kan concluderen is dat de foto waarschijnlijk door een kind gemaakt is. Het is een heel andere manier om naar foto's te kijken opeens. Je kan echt dingen uitrekenen. Hopelijk helpt dit. Zeker als je wiskunde C doet, dan kun je dit soort vragen misschien ook wel op een examen verwachten. Dus vandaar dat ik het ook eventjes in deze serie verstopt heb. In de volgende afleveringen gaan we weer wat meer de theorie induiken. We gaan bijvoorbeeld kijken hoe je kubussen in tweepuntsperspectief echt tekent. Of in driepuntsperspectief zelfs. Hoe ligt die hoogte precies vast ten opzichte van het grondvlak? En wat we ook gaan tegenkomen is afstanden op een projectieve lijn. Dus als we hier een horizon hebben en je hebt zo'n lijn die naar een verdwijnpunt toe loopt. Hoeveel afstand is het dan bijvoorbeeld als je precies in het midden gaat staan in je perspectieffoto? En als je daar weer in het midden van gaat staan. Met wat voor verhouding gaat het? Als je lineaal bijvoorbeeld schuin fotografeert, dan zijn die afstanden niet meer echt die afstanden. Maar wat dan wel? Dus, als je daar benieuwd naar bent, blijf vooral lekker kijken. En voor nu wil ik jullie bedanken. Tot de volgende keer.